hebben het eindelijk geschaft. Geen koninklijk huwelijk, maar wel de optocht van het OLS in het Nederlands-Limburgse Tegelen in 1939. Het zijn veruit de oudste bewegende beelden. Het beroemdste schilderij met een portret van het schutterij is De Nachtwacht van Rembrandt uit 1642. De schutterij had in die tijd, de middeleeuwen, een specifieke functie, weet Toon Verlaak van schutterij Sint-Joris Kouwleel. Stel je voor, 450 jaar geleden, in volle godsdienstoorlog, al die dorpen in het Maasland en in de Kempen lagen er eigenlijk onbeschermd bij. En toen dachten de mensen, in plaats van ons ieder jaar weer te laten plunderen door de vreemde troepen, we richten een schutterij op. De schutterij stond dus mee in voor de verdediging van de stad of het dorp. Maar het was eigenlijk ook een beetje om de katholieke kudde bij elkaar te houden, want het waren broederschappen. Broederschappen rond een bepaalde heilige. En die patroonheilige vind je terug in de naam van de verschillende schutterijen. Zo is Sint Sebastiaan een van de populairste patroonheiligen. Waarom namelijk ook? Hij is beschoten met pijlen tijdens zijn martelaarschap, heeft dat overleefd, dus hij is de pijlen de baas. En daarom is hij de ideale patroon voor de schutters. Luc Wolters is niet alleen historicus, hij is ook conservator van het Limburgs Schutterijmuseum. Samen met enkele vrijwilligers brengt hij zo de schuttersgeschiedenis in kaart. We zijn het museum van de Limburgse Schuttersfederatie. Dus aan beide kanten van de Maas, de bukschutterijen die daar actief zijn. Dat is ook het erfgoed wat we hier in de collectie hebben. En zo weten we bijvoorbeeld dat de schutters vroeger enkel gekleed gingen in een net pak met pet en sjerp. Van de 20e eeuw zijn de schutterijen zich meer en meer gaan uniformeren. Ze wilden er uniform uitzien. Ze gingen ook telkens meer buiten eigen dorp naar schuttersfeesten toe. Nou, dan wil je als groep voor de dag komen. En hoe doe je dat beter door als groep dan ook uniform gekleed te zijn? In 1876 vindt het eerste groot internationaal schuttersfeest plaats in Kesnig bij Kinrooi. Het bindmiddel tussen de schutterijen in beide Limburgen is de Maas. Het heeft ook te maken met familiebanden. Wij hierboven in die noordoosthoek van Limburg hebben heel nauwe banden met Nederlands-Limburg. Vaak familiebanden. En wij spreken hetzelfde dialect en dat heeft ook wel te maken met die speciale band die er is tussen Belgische en Nederlandse schutterijen. In 1927 wordt er een huishoudelijk reglement opgesteld voor het OLS. En in 1937 is de oude Limburgse Schuttersfederatie een feit. De schutterij die het OLS wint, moet het jaar daarop volgend het OLS organiseren volgens het reglement van de federatie. De praktische zaken allemaal, die moet de organisatie doen. Zij hebben er ook de baten van. Maar de organisatie van de schieten bijvoorbeeld, van de federatietent, van het jurygebeuren, de tellen van de jury, dat is een taak van de federatie. Gemiddeld nemen er 160 schutterijen deel aan het OLS. Daarvan komt ruim 20% uit Belgisch Limburg.